Alles druut. Baal je hem nou echt heel erg? Een wedstrijd minder ook. Wel zeker wel. Echt zin om even te strijden. Tot en met. Dus we is het scootje weer aan en ik geef zin wat deze man betinken hoe het verder te kan. Geen idee. Eigenlijk is het een soort rustdiven. Maar vooral chillen, zwemmen, een beetje boordje varen. Zo is een beetje stoer dan en dan gaat het meteen weer mis. Ja, daarom. Toch dus, meint ze zelf, ik even een paar coole shots van de wetterskis. Ik was nog weer hoe dat er aan het ging. Zo. Vooral volle stunten en ahoeren en een protte plezier mogen hebben. En we hopen op betere wien voor morgen.